Mijn naam is Theo Visser. Ik ben 44 jaar en ik kom in Drachten. Mijn laatste tatoeage zit Praat maar Fries op. Ja, ik had het lezen op het internet, Praat maar Fries, Facebook, Hives. En zodoende ben ik daar een beetje op dat idee kwam dat mensen hun daarvoor inzetten. En dat ik dat wel heel leuk vond om als tattoo te nemen. Iets van, ja, ik wil tekst en dan is de vraag natuurlijk wat voor tekst en dan, ja, praat maar Fries. Dan is het verzoekje en dan wordt het tekenen en dan heb je er net zo goed om uit te denken. Nou ja, je bent geboren en getogen, dus ja, en dan vind ik wel een beetje heen gaan, ja, toch wel, ja. Wel belangrijk. En het blijft er heel even zitten, maar ja, ik ben me heel even belangrijk. Mijn Fries, wat dat betreft, komt er wel goed, hè. Ja. Ik ga naar Roemdugen aan, dus wat dat betreft heb ik er heel veel bij.